Ik kwam er eigenlijk vanochtend pas achter dat het thema spiegels was. Dus ik heb mijn bundels door zitten bladeren en als jullie goed luisteren zijn er twee gedichten waarin een spiegel voorkomt. Ik ga beginnen met twee gedichten over dementie. En het eerste is geschreven vanuit een man die langzaam de grip op de werkelijkheid verliest en die dat zelf ook beseft. Ik stoot mijzelf om. Ik stoot mijzelf om. Drijf in stukken uiteen op de grond. Redden wat er te redden valt, leid ik schipbreuk. Niemand die het ziet. Vanmorgen zag ik twee ogen die mij niet herkenden. Naar het spiegelbeeld, kopie van een bekende, haalde ik uit. Vond in de scherven een fragment van mezelf. En om de dag niet te bederven, lijmde ik alles aan elkaar. Zon, maan en meisjes. De stad riep heel hard zon en er was zon. Hij straalde over de huizen, verwarmde de mensen op het plein. De stad riep heel hard maan en er was maan. Zij omarmde het paar in de kamer, licht viel uiteen op het laken. De stad riep heel hard meisjes en er waren meisjes, honderden. Zij liepen door de straten. Hun stemmen droegen korte rokjes. Meisjes drinken. Meisjes drinken het zuiverste water. Zij staren in treinen, in gedachten verzonken. Met muziek vloeien zij onhoorbaar samen. Meisjes drinken het zuiverste water. Zij vertellen verhalen aan onzichtbare vriendjes. Zij delen geheimen met hen die wij niet kunnen zien. Meisjes drinken het zuiverste water. Zij onthullen hun raadsels, lachen intiem en sparen hun dromen in een vrij doosje. That I can show my ugly face to you. Light will even shine through them. You just have to learn carefully. Niemand wist waar hij vandaan kwam. Niemand had hem ooit eerder gezien. Hij sprak. Als jullie allemaal met mij meekomen, dan zal ik voor jullie en met jullie het ware mysterie van het wonderbaarlijke licht onthullen. En zo gebeurde het. Hij vloog met alle andere nachtvlinders achter zich aan, over omheiningen, over struiken, over tuinen, langs bomen, tot het paleis. Naar het venster waarachter het licht brandde en meteen stortte hij zich met uitgespreide vleugels in de vlam. Heel even werd zijn gestalte verlicht, werd gehuld in een gouden gloed. En daarna was er niets meer. Hij was niet meer te zien. Hij was verbonden met het licht. Hij was één geworden met het licht. De letters moe. Ik ben de letters moe, jou steeds in nieuwere vormen vouwend tot opnieuw een oud journaal.
hulpwerkwoorden om jou en mij heen, wringend, worstelend om het grootste gelijk. Die wij willen, die wij kunnen en soms, wanneer we ongewild aan het licht komen, die wij zouden. Tijdvogels als onhandelbare woorden daalden uit andere streken en verdeelden het moment. We vergaten waar we leefden, we heersten op vleugels, koelbloedig buiten de dagen. Ik ben de letters moe, achter ieder woord loert verstek. Een dichter spreekt in tongen, in wijsheid, in liefde. Gedichten antwoorden op een weggelaten vraag. Onmiskenbaar stam ik van haar af, de onherhaalbare. Niemand weet hoe in jouw oren jouw stem geklonken heeft. Dat je nog leefde, al was het maar even, die geur van lavendel. Foto op een tentoonstelling. Hij nam jouw voetstoots aan en jij hem. Nooit verder verwijderd.